Lippe Kleinhuis, een man met een doel, vielde hem thuis tussen de rijden. In de oude veen bij Jennewaard, het wetterlaan van vogels en bootjesmesken, lag zijn bestemming. Rijdlaan, een iepen verhaal van jacht en vieren zichten. Daar hier Lippe als rijdsnijer zijn werk en zijn bestaan. Een ropping, zat er het zelfs al eens neemde. Nu alle gedachten het uitkomen van een jongensdream. Maar benammen een warber libben in de rijkdom van de Friese natuur. Net zijn headline, daar voelde de romte om zijn libben staal te gaan. Maar een mens had zijn eigen libbens erin net altijd in de hand. Lippen zijn wees kom in herinneren naar de oude dagen zo mooi wat door de tieterskarling mocht net uitkomen. Het bericht door zijn zoens, het feit dat een slimme kwaal hem sloepende waar in de macht kreeg, kwam het om. Wat is jouw man voor een man? Een warberman. Een warberman. Hij is 2 dagen in de week feitelijk hard aan het werk. Snaait man, even een verste putjes doen, even de motor in bezien. Of even naar wat er en de boekhouding even een beetje bijhouden. Nou, en verder dan geven we snijden even voort. Nou, en dan is er 4, 6 dagen, dus feitelijk aan het werk in het uit. Zat het weer. Als we op een jeetje binnen, dan treft er vaak een rijdman en dan had ze het nou het rijdt. Dus dat is wel zijn leven. Nou, volle voort ben we net best. Maar vakantie wilde nooit. Tenminste, ja, vroeger toen ik bij een lid vind, dan ben we wel eens een week voor het west, maar nee, verder. Hij weer maar hier een partij eerder voort. En dan, nou jongens kwamen thuis. Of het weer meer waren, dat ze eerder thuis kwamen. Het is wel moeilijk vanzelf. Maar er werd een schip dat je haast alleen komen te staan. Vrij jong. Ik vind 67 hier net oud. Zat mijn man nou is. En ik ben 62, dus nee, het is jong. Word je er 's nachts wekker van? Nou, wekker van. Als ik eerst maar sliep, dan is het, kan men in sliep komen. Je bent er dan maar bezig. Wat mama is nou nog, wat kennen we nog? Ja, dan. Raadde je hem de te jaren protten? Nou, een protten net, nee. Als het zo uitkomt, dan gaan we het er wel eens even over. Hij moet dus alles wel van tevoren wel graag regelen. Hoe het hebben. En daar hebben we over praten en ja. Ik hoop dat het straks is. Is dit het waar ongeveer voor rijden te snijden? Ja, het is heel mooi waar. Het rijdt is droog. Net de volle wind. Het is ideaal waar. Is het zwierwerk? Och, dat weet ik niet. Ja, soms wel. Ik maak altijd graag hoor. Het is zo, als je een hele week per zeil had, dat je een ankel staan in het rekzakje of naar verder. Ja, dan is het weer werk. Als wij bij me gaan, dan gewoon met de schouw en de rijdmes en meer aardig hoeden je net. Moest je alles met de hand snijden. En ik weet niet wanneer, maar als je na de oorlog dan ben de eerste machine kwam. Wij waren er trouwens heel laat mee, want wij hebben geen perceel. Wij hebben perceel die staan in het water. Daar kom je net met een machine in. Dat gaan wij nog jaren met messen in. Maar dat is zwaarder werk, maar het weer wel. Ik vond het altijd, je hier meer willen, want er staan met 3 man te snijden. En dan hing er een grapje bij en dan je nog achter die machine rennen. Ja, je kan niet meer met praten, want dan denk ik dat de roddel de hele dag terug. Maar ik vond het gewoon, ja, ik vond het toen zo mooi wel.
Ja, ik ga weer naar de school gaan en dan ga ik in ieder wat opzij zetten. Maar ja, dan sta ik weer onder meisjes en die moeten dan weer zeggen hoe het moet en dat kan ik niet doen. Dat had ik net zo volle jaren uithouden, dan ben ik had de hele wereld al zo wat door geweest, maar toen ben ik er maar mee ophouden en toen had ik bezocht om wat rijden te hieren. Nou, dat is misschien van 20 jaar oud, tot 20 jaar weer. Die slag in het, denk ik. En toen had je je vrouw getroffen? Ja, die had ik laten troffen, ja. Ja, toen zie ik al jaren in het rijden. En toen had ik een hier bij het Fries gegeven geweest. Want toen, die opzichter weer toen en die begon toen meisjes aan te nemen. Dat hingen ze eerst nooit. Die was alleen een opzichter en nooit net. Maar toen moest ik personeel had. En toen zeiden ze, nou, maar als je trouwen, dat is, het risico is te groot en dan kon je dan beter vast bij het Fries gegeven. Nou, dat had ik toen dingen. Maar ja, ik had er een goed hier geweest, maar dat weet ik niet te lang, want dat is niks voor mij. Hoor op man, een hongerleentje, ik weet niet waar je toen heen, dat we in de tijd van, dan weer het voor de televisie of voor de radio, van 80 gulden schoon, dus we hier onder de 80 gulden in de week. En toen begonnen we te rekenen en ik dacht, verleden week van mezelf in het rijden, een week vrijgezel, toen kon ik het uitrekenen en ik dacht, toen ik 180 gulden. Ik denk, nou kan ik wel wat risico nemen, dat je maakt maar overwaaien. Maar dat ben ik weer van mezelf wel. Jagers en fiskers binnen in het veld en op het wetter de vrije romte graag de baas. Daar binnen lippen kleinhuis en simaten wij jongens onder noor. Voordat ze de vrijheid van de natuur opschikken, komen de oude tijden vaak wijdweidig te praten. Zo'n te zantig jaren hebben ze daarvoor een woudhuisje van Haringsma's op een Zwijgingenbroek. Jij tiet het weststee van de boswachter en mijn verenigde krachten restaureren. Nou haar clubhuis dat ze de hutten nemen. Een hinnenkomen dat ze alle weken bij het genot van een borreltje de plannen bespreken. Praten Lippenwolers hoe zijn kwaal? Nee, net vol. Hij had van begin af aan wel zijn water markeren. Maar nou werd daar haast daar nog niet praten. Wij vregen dus wel eens van hoe gaat het joh? Nou en dan zei er wel wat, maar verder voor de rest is net vol van zijn kwaal. Wil hij vroeger een smederij man? Nee, je zei niet in smederij. Nee, ik haal dit vat. Ik ga zelf met mijn leven op één boord zitten. Ja, wisten er niks van. En wisten we niks van. Nee. Maar je kent me wel. Nee, ik niet. Daar hebben we me aan kennen geleerd. De heitenwol. De heitenwol. Ze de heiten kon aan de wol en toen ben je een klein huis en ik ben een postman. Nou ja. En hij heeft jou weer gekomen erachter. Ja, ik had een hele maand. Wie een reis van een hele maand in de Habbel de Babbel. De Habbel de Babbellijn, de Hamburg-Burma-Bengalenlijn weer daar. Daar had Libben op vaart. Ja, op de Meerkerk. Die behoort ik nog wel. Ja, maar dat we dus verleden jaar nog samen met uw feestdagen op de Kreten. Hebben we de hele zomer prachtig mooi waar gehad. Ja, en 3 dagen meer waren en toen zitten wij op de Kreten. Nou, toen weer met de hielrekening en de haalstenen vliegen voor de rekken staan hebben. En daar bloedleven bijzetten, want die dat denkt mij op tempo. Ja, de warmte moet in die tonnen blijven. En toen kreeg het slokje. Ja. Het weer zo koud, ik kreeg het slokje maar uit de vriezer erbij en dan zie je wat hier. Dus de squashsteen erop. Ja, maar ja, zo'n dingen had je wel eens aan het trekken geweest bij de jongens. Ja. Zie je al een keer in het hak. Nou, dan kon je net hier zitten zien, zo volle rekening toch? Ja. Maar ja, dan proberen ze wat. Maar de hout weer eens weer ja, die leven net meer. Dat klonk weer dat volle jaar. Dit is dus Heid. Dit is Ibel van der Heijden. Die had maar niet een jaar meer, want die had er met stropen drausketten. Ja, de woont weer al. En dit is de Onderdam, de boswachter, of de jachtopziender die je vroeger wen had. Dat is deze man. Die had hier al die wen met zijn vrouw en jou ben in het hoesje. Ja, dat leeft nog. Kogelsnijders, joh, die biezen, de mensen van die ouderwetse stwal, weet je wel, het rijdt ik maar, ja. Wat is hier? Dat is goed niet weten. Och, ja, zeker. Zeker.
voor de heen. Maar je hoorde die kriegenak van de zoon. Direct de eerste keer raak. En die hebben we toch even. Ja, hier. Al blijft ik er nou, mevrouw, je zei zeer omdat hij moest, ik moet er naar een paard. Dus dat gaat niet meer, maar die is het ook. Maar die zei, je was goed met me. Nou, hier is het wel. Ja, vrouw. Nee, hier. Nee, hier. Die paardcontract met 6 jaar. En ik had nu, dit is het derde jaar ervan, denk ik. Dus en dat wordt gewoon stilzwijgend verlengd, als je het net opzeggen of wat het Friese G als je nog misdragen, dan kun je het Friese G het opzeggen, maar dan kan je dat horen zolang als je wil. Dat wordt heel dit verlengd dan. Maar het leidt nou wat oors. Ja, het leidt nog even oors en ik moet nog wel ophouden. Waarom moet je ophouden? Ja, omdat ik net zoon ben. Dus verwacht je dat... nou ja, een kwestie van man, zei die man, maar die kennen het ook en krijg ze kan niks meer om met de waan. Dat moeten we maar afwachten hoe dat rent, maar het werk is gebeurd. Hoe ga je ermee om? Ja, het is een doos. Ik ken er ook niks aan. En de ene dag is goed en de andere dag dan zit je in de put, dus dat is... ja, wat moet je ervan zeggen? Ik ga met die dokters in het ziekenhuis, die vonden dat ik het nou aardig opvatte, maar... ik zei, ik ken er niks aan en jij kent er ook niks aan. Dat is een doos. Ik nog wat leven een schoof getrokken in Wolten. Een grote klap. Nou, vaarlijk al, de eerste keer uit het jaar al, ja. Dat is nou... ja, ik ben nu zo wat een maand weer uit het ziekenhuis. Denk ik, en dan jij dat zo'n operatie, dat het misleerd is, dat het niks meer houdt. Nou ja, dan moet je maar redden. Ik ga wel gold, ja. Tot ze me bellen uit het ziekenhuis wij. Om 10 uur dat mijn man weer dichtmaken weer, na de operatie. En hier bij feitelijkheid dat natuurlijk altijd wel in de achterholen. Maar je rekent je er net op. Je denkt, op we eerst die operatie maar gaan. Dan knapt het weer op. Maar toen bellen ze om, nou ja, 10 uur, een kwartier of 10 en nou, toen zei ik de nummers wel op het telefoon. Van ziekenhuis, nou, dat is foutable. Dus het is verkeerd. En dan krijg je wel een klap. Dan heb ik wel gehoord. Ik ga de baan bellen, ik ben thuis kwam. En toen moesten wij naar het ziekenhuis komen. En zo die dokter zo het maar u vertellen. Maar hij weer net van de uitstreepkamer al. Dus dat kon net. Wij moesten het mezelf vertellen. En hij wist het al. Maar hier alleen in de gaten. Ik kan natuurlijk wat vertellen over kleinhuisziekte. Hij is bij mij gekomen op een gegeven moment met het probleem dat zijn eten niet meer goed wilde zakken. Dat het achter het borstbeen bleef steken.
En bij onderzoek bleek er toen sprake te zijn van een tumor van de slokdarm, een kwaadaardige tumor van de slokdarm. En slokdarmkanker is dus zijn probleem. Uit het feit dat er geen uitzaaiingen leken te zijn, mochten we afleiden dat er in principe een mogelijkheid was te opereren. En dat is dus ook gebeurd. Alleen bleek helaas bij de operatie dat er toch sprake was van tumorgroei in de omgeving, in lymfeklieren in de omgeving. En dat de tumor toch uitgebreider was dan het bij die onderzoeken leek te zijn. En dat heeft ertoe geleid dat de operatie op dat moment is afgebroken. En dat er besloten is niet het aangedane stuk tumor, of slokdarm met tumor weg te nemen, omdat dat niet de hele ziekte wegneemt. De risping beleende het werk. Misschien nog één vracht en het laatste lossen kan beginnen. Nu alle gedachten in het lippen van Lippe Kleinhuis de zwierste put die er te verzetten had. Het is meer als enkel een oorskier van een warmer tijd. Het is het rimpen aanbrekken van zijn werk, dat nog lang net dien wie. Wat hier er nog graag lang mee trok in wil. Het lot had het oors beslist. De tijd drood. De mooie dagen kwatten in. Hoe de ropping van de ruitsnijder in de krieten van Jennewaard komt stadig gewoon een eind. Het uitzocht oer de wienige romten van de oude venen. Het ruitlaan tussen wiet en droeg, vorm je al 4 hinne beelden van een dierbaar verliezen. Beelden die het kostbare oentinkers in gedachten van een werkzaam man binnen. Ze jou een weemoedig veromsjoch op een goed bestegen lippen. Ja, die man, zeg eens, kijk, hij zei, wie er in Amerika dit je helpen kon moest daar wel heen gaan. Maar weet ik net of dat weer is, maar in elk geval, het jouwt niks, er weer niks van dit man. Leeuw je ook? Nou ja, dat is soms een twijfelgeval. Dat is mijn te zeggen. Zo wat ik wil in leeuw, dat is in de natuur. Daar haal je een heel soort uit, maar ook verder dan ga je twijfel soms. Maar het kan dan verhoren. Maar zou je er wel steun aan hebben? Dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Zou ik hier wat in orde vinden, zei ik denk ook dat ze volle steun willen hebben. Want ze vinden er in het ziekenhuis ook, dat we zijn hier of de maatschappelijk werker, hoe die heette, die had erbij mee geweest. En die woorden ik wil thuiskomen en weet ik het al. En ik zei, ik red mezelf wel. Maar ja, wat minder wordt, dan weet ik net hoe het komt. Maar dat kan ik net zeggen. Wat denk je, Johan, als je in de natuur bent, nou in deze situatie? Nou, dan zie ik zie nog altijd hoe het rijdt ervoor staat. En het vind je hartstikke mooi. Je zit in zo'n perceel en het rijdt staat er knap voor. Goh, dan denk ik moet voort moeten gaan. Hou je op van je vrouw en je ben? Jazeker. Nou meer dan ooit? Och, dat weet ik niet. Ja, dat is thuis al je baas, maar het werk had altijd voor ons en dat is alles verstaanbaar. Ik denk wel, de vrouw had wel zeker een lijn hier niet zo'n tijd om me heen, want vanwege het werk. Nou, als je dat hier achteraf bezoeken, maar ja, je bent al jong, ben door wat, maar dan denk je, ja, dat hier ik wel wat oors kan. Beetje spijt van. Ja, maar ja, je kent dan het waarom het is gebeurd en zij is gewoon. Maar het hier vaak een beetje oors kent. Dat denk je nog, maar eerst denk je nog, blikstindelijk, maar je weet net hoe oud je wordt, je moet het al uitjongen kennen vanwege de centratie. Maar ik denk, nou krijg ik ze net meer op, dat het helpt me nou dan niks meer. Ja, het is al moeilijk geworden voor ons. En hij is 4 december uit het ziekenhuis waar ik kwam. 4 december zei ik wel naar de dochter daar even met de Lietse bij Sinterklaas vieren. Ik ben er nog. Het is misschien de laatste keer. En
Ja, die dingen, die krijgen we nou. Dat alles, dan denkt er heel tijd, het zal de laatste keer wel wezen. Hoe denk je dat de aankomende weken veranderen zullen? Nou, ik hoop dat het nou een mooi skofje zat er nou is. En dan wat er doen kan. Een beetje met zijn hobby en dan wat fietsen. Maar ja, als het minder wordt dan, ja, misschien een bootjebouwerij wat er nou doet. En ach, hij fietst nog wel eens even om en hij gaat nou eens even te varen, als het kan. Nou ja, dan... Kijk, jullie die zeilen maar die... Als het schip aan wal loopt en het werk is dien, dan is de tijd voor de familie. Wat is er mooier om met de vrouw, Ben en de pakersissers nog één keer bij elkaar te wezen. Het delen van de warmte en de aandacht voor elkaar is vooral in drege tijden een belangrijke steun. Dan beziek het elk om vast te houden aan het laatste beetje lok wat er maar kwatten net meer wezen zal. Dan is het op een mooie simmerske dag volop geniertje van de gewone dingen die het leven jouwt. Lekker eten van de eigen rikke iel, een keus die het lippe kleinhuis als geen oren in de vingers had. Het binnen dagen om naar dat te libjen en te koesteren. Dagen die de familiebaan sterker maakje. Ze jouwen treest en kracht om de toekomst van het oorskier te meten te gaan. Het laatste handje, want hij zei het, de dokter zei het wordt een lijdensweg. Hij zei je moet op een huisarts vertrouwen dat die wat jou daar geen pijn krijgen. Zo, dat is wat een schrikbeeld voor zelf. Dat je in een huis op bed komt te lezen, nou, ik voel liever ook je voor doen hebben vanzelf. Ik hoop altijd dat ze zeiden dat je werk goed dingen. Dat vind ik altijd een voornaam ding. Dat je vanwege het rijden en zo, dat je goed werk leveren. En dat je eerlijk door de tijd komt bijna. Dat is bij mij een heel voornaam ding. Eerlijk door de tijd. Ja. Er zit geen rijden meer in.